Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator. En wij nodigen mensen uit in de studio met passie. En vandaag openbaar bestuur, deel 2. Burgemeester Marga Vermuur, van harte welkom. Ja, dank u wel. Alsjeblieft. En naast u, Paul Gleijs, de griffier. Paul, ik ben zo benieuwd als je me nou uitlegt wat een griffier allemaal doet. Kun je dat eens kort en bondig doen? Ik kan dat niet in 2 woorden, nee, maar ik probeer het uiteraard kort en bondig te doen. De griffier is feitelijk de secretaris van de gemeenteraad. Dus al wat naar de gemeenteraad toe gaat, wat van de gemeenteraad vandaan komt, dat gaat allemaal via de handen van de griffier. En is de vraagbaak voor de gemeenteraadsleden, assisteert in het proces, eventueel bij het opstellen van moties, amendementen. Ja, het is heel veelomvattend, maar net als ik zeg, het is feitelijk de ambtelijke secretaris van de gemeenteraad. Maar dat is niet altijd zo geweest, hè? Vroeger in 2002 was het landelijk geregeld, ja, dat er een gemeentesecretaris was. En wat is er toen veranderd dan? Dat klopt. In 2002 kenden wij als gemeentes nog het monistische stelsel. En dat betekende dat de wethouders, die waren dus lid van de gemeenteraad. In 2003, bij de herindeling, is dat gewijzigd. Uiteraard landelijk, met landelijke wetgeving. En toen hebben we het monistische stelsel verruild voor het duale stelsel. En dat betekent kortweg dat de wethouders geen lid meer waren van de gemeenteraad. Om dat ook ambtelijk tot uitdrukking te laten komen, is toen de functie van griffier gecreëerd. Dus het stukje wat vroeger de gemeentesecretaris deed als adviseur en secretaris van de gemeenteraad, is overgeheveld naar de functie van griffier. En zodoende ben ik sinds de herindeling van de gemeente Sluis-Aardenburg met de gemeente Oostburg, ben ik de griffier van de nieuwe gemeente Sluis, om het maar zo te zeggen. Ja, en de gemeentesecretaris, die is dan de hoogste ambtenaar? De gemeentesecretaris die heeft feitelijk natuurlijk nog functies binnen het ambtelijk bestel. Hij is de secretaris van het college van burgemeester en wethouders en hij is de hoogste ambtenaar. Behalve dan heeft hij niks te zeggen over de griffier, want daar gaat de gemeenteraad over. De gemeenteraad is jouw baas eigenlijk? Ja, de gemeenteraad is mijn baas. De gemeentesecretaris en alle andere collega-ambtenaren, die worden door het college benoemd. Maar de griffier die wordt door de gemeenteraad benoemd. Ook om dat duale stelsel tot uitdrukking te laten komen. Maar even een vraag dan. Is er pas 21 maart zijn de verkiezingen geweest? Is een nieuwe gemeenteraad gekomen? Moet jij dan weer herbenoemd worden? Nee, gelukkig niet. Oh. Gelukkig is een zwaar woord. Maar het zou raar zijn, je bent feitelijk gewoon benoemd voor die functie. En je wordt ook ontslagen door de gemeenteraad. Maar het is niet zo dat bij iedere nieuwe raad er feitelijk een nieuwe benoeming dient plaats te vinden. Dat is wel zo geregeld in de ambtenarenwet dat je feitelijk gewoon griffier blijft. Ja, nog even één vraagje dan. Je hebt ook met de verkiezingen meegedaan, of tenminste helpen organiseren van het Swin College. Ja. Kun je daar iets van vertellen? Ja. En je connecties met Time Out waar we nou zitten. Dat wil ik wel horen. Dat is wel leuk om dat even te vertellen. Ik heb 2 collega's die met name jongerenparticipatie doen. Dat is Karen en Dave. En die hebben het meeste gedaan, moet ik gewoon eerlijk in zijn. Ik heb een beetje op de achtergrond meegeholpen. Met name omdat het dan gaat om de gemeenteraad ook te betrekken met het politieke gegeven en de jeugd erbij te betrekken. En we hebben hier een aantal sessies gedaan ter voorbereiding. Onder andere het jongerendebat hebben we mee helpen organiseren. We hebben hier gelukkig een leraar die ook de politiek heel belangrijk vindt voor de jeugd. Dat is de heer De Smit en die heeft dat allemaal hier dan ingezet in het Swin. We houden ook binnen onze eigen organisatie, om het maar zo te zeggen, houden we af en toe gemeenteraad waar we de jeugd bij betrekken. En die spelen dan als het ware gemeenteraadslid. Maar dat gebeurt allemaal heel officieel. Ze worden uitgenodigd in het Belfort. Ze hebben dan een bepaald thema waar ze over moeten debatteren en waar ze uiteindelijk over moeten stemmen. De burgemeester is dan ook officieel de voorzitter van de gemeenteraad. De wethouder die wordt dan ook uitgenodigd om het raadsvoorstel al dan niet te verdedigen of te voorzien van commentaar. Dus we proberen zo echt mogelijk de gemeenteraad na te spelen. En ja, dat werkt gewoon heel leuk om dat voor te bereiden en om dat uiteindelijk te doen. Alleen de uitslagen van die jeugdverkiezingen waren net weer iets anders als de verkiezingen van het Echi, moet je maar zeggen. Dat klopt. Ja. Burgemeester, kunt u zich dat nog herinneren?
Dat de VVD volgens mij, die had nogal goed gescoord, hè, op het Swing-college. Ja, dat klopt. Ja. En wat ik dan hoor is dat dat inderdaad bij elke verkiezingen toch weer net iets anders is. Hè? Dat de leerlingen van het Swing-college een andere uitkomst hebben dan bij de echte gemeenteraadsverkiezingen. Maar het was ook wel duidelijk in verband met dat meneer Werkman, die had nogal zijn gezicht laten zien, hè, met behoud van het Swin. Ja, nou ja, dat is ook natuurlijk sowieso in de politiek heel belangrijk. Ja, om overal je gezicht te laten zien, aanwezig te zijn, je stem te laten horen waar je voor staat. Dat is in de politiek van alle dag ontzettend belangrijk. Ja. Ja, hoe groot was de opkomst eigenlijk? De opkomst was zo rond de 50%, zeg maar. Nou ja, dat vind ik zelf aan de magere kant. Hè. Dat zou veel beter kunnen. Eigenlijk jammer dat mensen hun stem dan toch niet tot uitdrukking brengen in de echte verkiezingen. En we hopen natuurlijk dat het over 4 jaar bij de volgende gemeenteraadsverkiezingen een veel hogere opkomst is. Ja. Wat mij dan wel bezighoudt als burgemeester is van, hebben mensen dan alle uitingen die er geweest zijn niet tot zich genomen? Of zijn die niet geïnteresseerd? Of wat is dat nou precies? Hè? Wordt er wel eens onderzoek nodig? Ja, volgens mij in gemeente Sluis in ieder geval niet. Landelijk heb je daar wel allerlei reflecties op natuurlijk, hoe het komt dat de opkomst laag is. Als je natuurlijk kijkt naar België, ons buurland, daar moeten ze gaan stemmen. En dat is ook op een zondag altijd. Ja. En daar is de opkomst natuurlijk heel erg hoog. Dus het zit hem ook wel een beetje in ons systeem, zoals we dat in Nederland kennen. Maar ik vind het zelf wel heel erg jammer. En ik denk dat het goed zou zijn dat mensen inderdaad toch de uitnodiging oppakken om hun stem uit te brengen. Hoeveel stemmengerechten waren er eigenlijk ongeveer? Ja, eens even kijken. Volgens mij een kleine 10.000, zoiets in die orde van grootte. Ja, en dan 50%, dus er zijn er 5.000. En dan verdeeld over 19 gemeenteraadsleden. Ja. Dus dan krijg je een kiesdeler, het aantal stemmen gedeeld het aantal gemeenteraadsleden van... Ja, de kiesdeler ligt volgens mij, ik dacht iets op 500 zo ongeveer, 400, 500 zo. 500 ongeveer. Ja. En je hebt natuurlijk 19 zetels te verdelen. Dus dat betekent dat er gekeken wordt van welke persoon op de lijst en hoeveel stemmen heeft hij gekregen. En dan hou je natuurlijk altijd een aantal restzetels over, zoals dat zo mooi heet. En die worden dan weer verdeeld volgens het systeem zoals het in heel Nederland is. Dat je al vrij snel in aanmerking komt voor een restzetel. Op het moment dat je 25% van het aantal stemmen van de kiesdeler hebt gekregen. En dan krijg je eigenlijk al recht op een restzetel. Ja, dus als je iets meer dan 110 of zo hebt, voorkeurstemmen, dan kom je eigenlijk al in de gemeenteraad, mits je partij natuurlijk genoeg stemmen heeft. Ja, dat is ook nog een voorwaarde. Dat is een voorwaarde natuurlijk. Ja. En hoeveel waren er dan, Paul, die met voorkeurstemmen erin gekomen zijn? Nou, ik vond deze raadsverkiezingen wel bijzonder. In het verleden heb ik het ook wel een beetje in de gaten gehouden. Maar alle raadsleden zijn feitelijk met voorkeurstemmen erin gekomen. Dat is bijzonder. Dus dat kan nummer 1 zijn, maar bijvoorbeeld ook nummer 11. Oh ja. Ja, dus al diegenen die feitelijk in eerste trans waren gekozen, die zijn dus ook feitelijk met voorkeurstemmen erin gekomen. Ja. Nou, 21 maart is gestemd. Hoe gaat dan het proces verder? Want die zittende gemeenteraad, die moet natuurlijk een aantal dingen doen. Behalve afscheid nemen, moeten ze ook nog een aantal andere dingen doen. Wat zijn dat? Je hebt natuurlijk allerlei processen. Hè. Het is sowieso een hele lange dag, hè, want de stembureaus zijn natuurlijk tot 9 uur open geweest. Nou, dan is het tellen van de stemmen. Daar wordt het allemaal nog eens gecheckt bij ons op het gemeentehuis. Dus medewerkers van onze gemeente die zijn best tot laat in de nacht bezig geweest om het allemaal goed te checken of het allemaal klopt. En om dan ook zo snel mogelijk naar buiten te kunnen komen van hoe ziet de verdeling van de zetels er natuurlijk uit. De raad zelf, die was bijeen met alle verschillende partijen in het Belfort in Sluis. RTV Scheldemop was er ook bij. RTV was er ook Prachtige bij. uitzending. Ja, zeker. Heb ik gehoord. Ja. En dan heb je natuurlijk winnaars en verliezers. Als burgemeester had ik de taak om elke keer op het moment dat er een uitslag was van het stembureau, om dat ook naar voren te brengen. S'avonds weten de meeste partijen toch wel een beetje van, horen wij inderdaad per saldo bij de winnaars of de verliezers. En is het nog even spannend natuurlijk van hoe ziet die restzetelverdeling er precies uit. En volgens mij is dat de dag daarop, kwam daar al heel snel helderheid in hoe dat precies was vormgegeven. En dan moet de zittende gemeenteraad dat goedkeuren, dat het proces allemaal zo goed gegaan is.
Nou, dat hoeft nog niet eens hoor. Nee hoor, nee, dat komt niet meer terug in de raad. Hè. Uiteindelijk de uitkomst natuurlijk wel, die wordt medegedeeld aan de raad. Daar is ook volstrekte transparantie natuurlijk in van hoeveel voorkeurstemmen heeft iemand gekregen. Ook al ben je niet in de raad gekozen, hoeveel stemmen heb je dan toch gekregen. Dat is natuurlijk bijzonder interessant om ook dat te zien. Daar wordt keurig verslag van gemaakt. Dat wordt dan ook in het stembureau, wat de 2 dagen na de verkiezingen wordt gehouden in het hele land. Op de vrijdag wordt het allemaal officieel vastgesteld, die documenten. En die documenten worden dan ook vervolgens natuurlijk weer naar het centrale stembureau opgestuurd voor ons land. Ja. En dan krijg je die lijsttrekkers, de grootste lijsttrekker met de meeste stemmen. Die mag dan informateur worden. Hè? Zo zijn we eigenlijk geëindigd in Belfort, kan ik me nog herinneren. Ja. Nou, inderdaad, de grootste partij, in dit geval in de gemeente Sluis is dat CDA geweest. De lijsttrekker daarvan die heeft het voortouw genomen in de gesprekken die hebben plaatsgevonden met de verschillende fracties. Ja. Om te kijken van met welke coalitie willen wij dan het liefst eindigen. Hè? En die gesprekken vinden plaats en ik word af en toe op de hoogte gesteld door die voorzitter van die grootste partij. Of de lijsttrekker over de stand van zaken. Ja. En dat resulteert dan in het college van burgemeester en wethouders? Uiteindelijk wel, ja. Die doen een voordracht. Hè, dus de nieuwe coalitie doet de voordracht welke partijen er als coalitie uit de bus komen. En die doen een voordracht voor de wethouders uit hun partij. Ja. En dat zijn er 4, hè Paul? Dat zijn er nu 4. En welke wethouders zijn dat? Uit het hoofd? Dat is wethouder Peter Ploegaert. Die is van het CDA. Dat is wethouder Jacques Werkman. VVD. Dat is wethouder de heer Babijn, François Babijn, van Lijs Babijn. En dat is wethouder mevrouw Van der Vijver van de fractie Nieuw Gemeentebelang. Oké. En dan worden die portefeuilles dan verdeeld. Ja. Hè? Dus de burgemeester houdt veiligheid en Openbare orde veiligheid, dat is een wettelijke portefeuille. Ja. Dat is het hele land zo, alle burgemeesters hebben die portefeuille. En je kunt natuurlijk in gesprek met de andere kandidaat-wethouders om te kijken van hebben zij mogelijk portefeuilles waarvan ze zeggen, dat zou misschien ook een goede portefeuille zijn voor de burgemeester. Daar vindt in goed overleg een gesprek over plaats. Hè. Je kunt ook zelf een voorkeur aangeven. Zou je bijvoorbeeld de voorkeur aangeven, ik zou best graag de portefeuille cultuur willen hebben. Dat is ook zo gelopen. Ja. En de KNRM, weet je wel, de reddingsmaatschappij, de politie. Ja, maar dat staat los van de politiek. Hè. Dat zijn eigenlijk... dat is meer kwaliteit qua. Zeg maar. Meer bestuursfuncties als vertegenwoordiger van de gemeente in zoiets eigenlijk. Klopt, ja. En welke commissies zijn er nu gevormd? Want je hebt er 4, maar je kunt er ook samenvoegen of zo. Hoe werkt dat in Sluis nu? Nou, de gemeente heeft natuurlijk, je hebt de raadsvergadering. Ja, iedere maand is dat, hè? Iedere maand. En we werken nu met 2 commissies. Die 2 commissies die worden natuurlijk afhankelijk van de portefeuille verdeeld. Hè. Je hebt de commissie Samenleving Middelen en de commissie Ruimte en Bestuur. Die vinden in die 2 weken voorafgaand aan de raadsvergadering plaats. Ja. En dan gaat de gemeenteraad die gaat echt de besluiten nemen en die worden dan vastgelegd. Ja. En dan komt Paul weer om te kijken dat alles beschreven moet zijn, want anders is het niet wetsgeldig. Ja. Klopt dat? Het is zo, bij ons hoofdzakelijk komen de voorstellen vanuit het college. Maar het college heeft de besluitvormingsbevoegdheid niet altijd. En soms moeten de bepaalde zaken naar de gemeenteraad. En dan wordt dan in een raadsvoorstel gegoten. En dat gaat dan via mij weg, om het maar zo te zeggen. En dat is meer alleen procesmatig. Dus niet inhoudelijk, want ik ben geen bestuurder, ik ben een ambtenaar. Inhoudelijk zorgen wij dan ervoor dat dat netjes bij de commissie terechtkomt. En de commissie die adviseert dan feitelijk aan de raad. En vervolgens gaan diezelfde stukken, die gaan dan weer naar de besluitvormende raadsvergadering. Zodat de raadsleden besluit kunnen nemen. En wij proberen zoveel mogelijk, bijna voor 100% digitaal te werken. Dus ieder raadslid of fractieassistent die zitting heeft in een commissie, die heeft een iPad. En daar worden alle stukken procesmatig op geplaatst. Zodat alles netjes, ordentelijk tijdens de commissievergadering en tijdens de besluitvormende raadsvergadering kan verlopen. Maar nog even een vraag dan. Wordt alles nog schriftelijk vastgelegd? Ja. Met de handtekening van? Ja. Kijk even zeker naar de voorzitter. Zeker wel, ja. Nadien wordt alles netjes uitgeprint voor het archief. Dat wordt ondertekend door de burgemeester als voorzitter van de gemeenteraad en ondertekend door de griffier als griffier van de gemeenteraad. En dan wordt alles netjes opgeborgen, zodat voor de eeuwigdurende
degenen die achter ons komen altijd kunnen nagaan wat het openbaar bestuur van de gemeente Sluis heeft besloten in dergelijke gevallen. Maar het is eigenlijk wel mooi geregeld in Nederland, hè, met zo'n democratie, want je hoort het wel eens anders, hè? Toch? Ja, dat is niet overal in de wereld zo Nee, gelukkig dat we toch in Nederland wonen dan, tenminste dat vind ik dan. Nou burgemeester, er zijn natuurlijk een heleboel leuke dingen in uw ambt. Het is bijna allemaal leuk. Ja, maar ja, het lijkt me wel leuk om lintjes uit te reiken, koninklijke onderscheidingen. Kunt u voor de kijkers uitleggen hoe dat in zijn werk gaat? Ja, het uitreiken dat is eigenlijk het eind van een heel lang proces. Als je iemand kent waarvan je denkt van, goh, dat is nou een persoon die doet ontiegelijk veel vrijwilligerswerk, belangeloos, voor een vereniging, voor een bepaalde club, in de zorg, nou noem maar op. Of die heeft iets heel speciaals betekend. Dan kun je die persoon voordragen bij de gemeente. De contactpersoon daarvoor is Josephine de Krijger. Doe haar een e-mailtje. En zij weet precies hoe dat hele proces in werking is. Er moet best veel overlegd worden. Dus er moeten ook steunbetuigingen zijn vanuit de omgeving van die persoon. Oh ja. Er moet natuurlijk een ongeschreven blad zijn. Hè, dat er ook geen gekke dingen zijn gebeurd in het verleden die niet door de beugel konden. Ja. Dat moet allemaal getest en gecheckt worden. Dat is ook goed natuurlijk. Dus je krijgt hem echt niet zomaar. En uiteindelijk worden alle stukken opgestuurd naar het kapittel, zoals dat zo mooi heet. Dat is de organisatie die alle koninklijke onderscheidingen in het hele land verzorgt. Ja. En die toetst ook, en er zit ook nog een provinciale toets tussen. Dus in Middelburg is er ook weer een check. Ja. En uiteindelijk komt er dan een besluit van het kapittel van iemand is inderdaad benoembaar als lid in de Orde van Oranje Nassau of ridder. We hadden dit jaar zelfs een ridder in de Orde van Oranje Nassau. En er zitten ook verschillende degradaties of gradaties in. Als dat advies negatief is, ja, dan kom je niet in aanmerking. Dan is het te licht bevonden. Ja, helaas komt dat een enkele keer ook voor. Ja. Maar meestal zit de aanvraag zo in elkaar dat goed komt. En hoeveel gelukkigen waren er dit jaar? Er waren er 6. 6? Ja. En na de loop van het jaar komen er misschien ook nog... Komen er nog? Deze week komen er zelfs nog. Zo? Ja, niet verklappen, hè? Nee, ik verklap niks. Okay. Maar dat is wel eervol om te doen, want het is echt een stuk waardering voor jarenlange vrijwilligerswerk. En die mensen zijn ook echt een voorbeeld, vind ik, voor heel veel anderen. Ja. En dit is echt iets heel moois om te mogen doen, hè, namens Zijne Majesteit. En het is ook altijd de verrassing, hè, vaak, hè? Ja, meestal wel. Mensen verzinnen de meest vreemde smoezen natuurlijk om mensen thuis te houden. Want ik reik de lintjes dan altijd thuis uit. Met een pak aan, een mooi kostuumetje, een mooie jurk. Ja, dat is echt heel mooi om te zien. Dankbaar werk, denk ik. Dankbaar werk. En meestal is heel de familie en iedereen is op de hoogte. Ja, vrienden, kennissen, behalve de persoon die het betreft. Geweldig. Ja. Paul, vrijwilligerswerk Aardenburg, vertel er eens iets over. Vrijwilligerswerk Aardenburg. Ik doe ook nog een beetje aan vrijwilligerswerk. Ik zit namelijk in een stichting, een caritatieve stichting, kerkelijk gelieerd. Dat is al een hele oude stichting, RKBH, dat is goed, dus Sint-Jan, en dan ben ik secretaris. Ik ben ook secretaris van de KNRM. Dat is, van Katzand? Van Katzand. En van Breskes ook? Nee, van Breskes niet. Nee, we hebben 2 stations. Ja. En voor de rest, vrijwilligerswerk. Ja, ik ben kerkelijk altijd heel actief geweest. Heb ik een beetje op een laag pitje gezet, want ook voor de griffier is maar 24 uur per dag. Klopt. Maar ik woon met veel plezier in Aardenburg en ik ben er ook trots op. Zeg wel een keer eens een kikker, altijd een kikker. Maar anderzijds, wij wonen in zo'n mooie gemeente. De rust en de ruimte. En nu in de maanden mei en juni, het groen. Ik probeer zoveel mogelijk op mijn fiets naar mijn werk te gaan. En ik geniet van deze streek. Het is een prachtige streek. Van Katzand tot de hoofdplaat van D tot Antonisse. Bijna wel. We zijn natuurlijk nog West-Vlaanderen. Ja, oké. Nou, geweldig. Ja, vandaar dat ik deze... een hele mooie stropdas. Nou, dank u wel voor jullie komst, burgemeester en ook de griffier. Heel graag gedaan. Ja, en bedankt voor jullie tijd. En ik wil ook de kijkers bedanken voor het kijken en naar deze prachtige aflevering van Passie voor Openbaar Bestuur, deel 2. Nou, dank u wel. Ja, bedankt. Ook bedankt. Bedankt voor jullie tijd. Graag gedaan.